Voor het eerst is het toneelstuk over Anne Frank in het Friesk en als Iepenloftspul opviert. De première wie justerjong bij het Spoor in Duinen. Daarnaast weet ik nog de Bertha van het Joodse famke dat in de Tweede Wereldoorlog een dagboek bijhouden doet ze onderdoekt ziet in Amsterdam. Dit is Margot. En dit is Anne. De rol van Anne Frank wordt spelen terug Eline de Vries uit Ljout. Een dreamrol zelfs, maar ook een lastige rol. Het is natuurlijk een famke wat iedereen kent. Iedereen weet hoe ze had een beeld van haar, zeg maar. Dus de meesten die jong komen, weten al jaar een bepaald beeld van haar. En dat maakt eigenlijk, wie meidje van in gevoel. Dus dat maakt het wel lastig. Maar aan de andere kant, de dingen die ze had, herken ik heel erg in mezelf. En het dealen en wat ze met haar mem, had ze soms strubbelingen en het verliefd was. Ik zelf natuurlijk ook gewoon. De marioneert voortspitten worden wat ons wezen zich verdieren kennen zo. Nog net een ier op het stiel. Jongens werd alles in de kachel verbaat. Het had jaren en heel wat moeite kosten om het wraadverneemde verhaal in het Friesk op de planken te krijgen. Regisseur Reense Rotsma moest er zelfs van naar Amerika om de meesten die de ruggen van het toneelstuk beheren te uitzoeken. Zij leerden net zo goed dat het Fries een taal is, want het maakt stik maar net hoe het weer in dialect. Dus uiteindelijk ben ik er naar heen gegaan en hebben we dat nog uitlijnen. En de provincie heeft me daar geholpen al documenten om aan te tonen dat het om een Rijkstaal gaat. En uiteindelijk ben ze, omliegen, zeg maar. Het dagboek van Anne Frank werd maar kort 6 keer opvierd. Er zijn nog kaarten beschikbaar.